Minister Chutkan, de nieuwe highway zal grote ontwikkeling tot stand brengen. In het district Para, de plantage Hannover, zijn de asfalteringswerkzaamheden voor aanleg van de nieuwe highway van start gegaan. Het gaat om een wegstrekking van 9,6 kilometer die de twee grote gebieden zal ontsluiten en met elkaar verbinden. Dit zal grote ontwikkeling tot stand brengen, laat de minister van Openbare Werken, Transport en Communicatie, Vijay Chutkan, optekenen. Op 15 juli 2019 werd de eerste asfaltlaag aangebracht. De eerste fase, Dalian 4, bestaat uit de rehabilitatie van de Martin Luther Kingweg vanaf Paranam richting Tutlifo-kanaalweg. De tweede fase wordt in Dalian 5 uitgevoerd en dat is de strekking Tutlifo-kanaalweg richting Latour. Dit alles is in samenhang, één geheel, om een goede en optimale ontsluiting van het verkeer te bewerkstelligen en de zware congestie van het verkeer te minimaliseren. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today. www.deboodschap.today.